Hallo, bent u 60 plus en Voelt u Zwakker? Mo of uitgeput na Masturbatie? Kijk dan deze video tot het einde. Wat ik ga onthalen kan niet alleen uw vitale energie redden, maar ook uw cardiovasculaire, mentale en hormonale gezondheid. Ik begeleid al tientallen jaren oudere patiënten die bij mij komen met schijnbaar losstaande symptomen, maar die in waarheid verbergen, die de traditionele geneeskunde zelden openlijk bespreekt, die echte impact van solitaire seksuele activiteit op het verouderende lichaam. Ik ben geriatrisch arts en al meer dan 50 jaar ontdek ik dingen die ingaan tegen alles wat u waarschijnlijk al gehoord heeft over seksualiteit op leeftijd. Jarenlang werd ons geleerd dat masturbatie natuurlijk, gezond en zonder contra-indicaties is, maar geldt dat voor alle lichamen, vooral die ouder dan 60 zijn? Het antwoord kan u choqueren. In de komende minuten deel ik 9 wetenschappelijke ontdekkingen en echte verhalen van patiënten die mijn visie op dit onderwerp volledig hebben veranderd. Elk geval dat ik zal presenteren onthult een verborgen aspect van hoe deze schijnbaar onschuldige praktijk uw vitaliteit kan aftappen op manieren die u zich nooit had voorgesteld. Regeer met één als u met mij bent en klaar bent om de waarheid te leren kennen, die maar weinig artsen durven te zeggen. De eerste openbaring kwam via de casus van Jan, een 60-jarige gepensioneerde uit Amersfoort, die 40 jaar als accountant heeft gewerkt. Jan was altijd een actief persoon, liep elke dag, hield een evenwichtig dieet en zijn medische onderzoeken waren voorbeeldig. Maar geleidelijk merkte hij iets vreemds. Telkens wanneer hij masturbeerde, wat hij ongeveer 3 keer per week deed sinds hij 5 jaar geleden weduwnaar werd, voelde hij een onverklaarbare zwakte die dagen aanhield. Aanvankelijk schreef Jan dit gevoel toe aan zijn leeftijd of stress, maar de correlatie werd onmiskenbaar. In de dagen na de masturbatie voelde hij zijn benen zwaar, had hij moeite met traplopen, overmatige slijperigheid en een gevoel van energieverlies dat hij niet kon verklaren. Toen Jan bij me kwam, waren zijn onderzoeken normaal, maar zijn kwaliteit van leven verslechterde snel. Wat ik ontdekte over Jans geval was de eerste fout die veel oudere mannen maken: het negeren van de tekenen van energieverlies na een orgasme. In de traditionele Chinese geneeskunde bestaat het concept van yang, dat onze vitale essentie vertegenwoordigt. Modern onderzoek bevestigt dat een mannelijk orgasme, vooral na de 60, kan leiden tot een significante daling van de niveaus van zink, magnesium en essentiële hormonen zoals testosteron en groeihormoon. Een studie gepubliceerd in het journal Sexual Medicine toonde aan dat mannen boven de 60 jaar tot 70 uur nodig hebben om hun hormonale niveaus voor het orgasme volledig te herstellen, vergeleken met slechts 10 voor 40 uur bij jonge mannen. Dit betekent dat de frequentie die normaal was op 30-jarige leeftijd excessief kan zijn op 70-jarige leeftijd. Jan putte letterlijk zijn energievoorraden uit zonder het te beseffen. Als deze informatie u al heeft verrast, wacht dan tot u het verhaal van Maria hoort, die me leerde over de tweede meest voorkomende fout. Maar voordat ik verder ga, als u informatie ontdekt die niemand u eerder heeft verteld, abonneer u dan op het kanaal en activeer het belletje. Ik deel kennis die uw gezondheid kan veranderen en die u nauwelijks op andere plaatsen zult vinden. Uw abonnement motiveert me om deze essentiële waarheden te blijven brengen aan degenen die het meest nodig hebben. Maria 70 was voormalig lerares uit Groningen, weduwe al 8 jaar, kwam bij me met klachten van chronische slapeloosheid, angst en episodes van hartkloppingen. Tijdens ons gesprek vertelde ze, enigszins verlegen, dat ze de masturbatie had hervat na jaren van onthouding, als een manier om spanning te verlichten en beter te kunnen slapen.
Wat Maria niet wist, was dat ze de tweede cruciale fout maakte: masturbatie als zelfmedicatie voor emotionele problemen en slaapproblemen. Aanvankelijk leek de praktijk te helpen, maar na verloop van tijd werden de symptomen erger. Maria masturbeerde bijna elke nacht in de overtuiging dat dit haar zou helpen ontspannen en slapen, maar het effect was precies het tegenovergestelde. De wetenschappelijke verklaring is fascinerend en zorgwekkend. Tijdens een orgasme maakt ons lichaam een cascade van hormonen vrij, waaronder dopamine, oxytocine en prolactine. Bij jonge mensen bevordert deze hormonale cocktail ontspanning en welzijn. Bij oudere mensen, vooral bij vrouwen na de menopauze, kan deze hormonale uitbarsting het autonome zenuwstelsel volledig ontregelen. Onderzoek van de Universiteit van Stanford toonde aan dat vrouwen boven de 70 jaar die frequent tot een week na het orgasme verhoogde cortisolspiegels hebben, het stresshormoon. Verhoogd cortisol interfereert rechtstreeks met de productie van melatonine, wat hartkloppingen veroorzaakt. Maria zat vast in een vicieuze cirkel. Hoe meer ze masturbeerde om te proberen te slapen, hoe meer slapeloosheid en angst ze ontwikkelde. Toen we dit aan haar uitlegden en een pauze van 30 dagen in de praktijk suggereerden, in de plaats daarvan ademhalingstechnieken en meditatie, verbeterden haar symptomen drastisch. Praat met uw arts als u zich in deze situatie herkent. Het derde geval leerde me over een nog gevaarlijkere fout, en als u een voorgeschiedenis van hartproblemen heeft, moet u extra goed opletten. Anton 54, het pensioneerde Zwakker uit Rotterdam, had een episode die bijna zijn leven heeft gekost. Al 50 jaar met een hercontroleerde hoge bloeddruk, had Anton altijd medische toestemming voor normale seksuele activiteit, maar niemand had hem gewaarschuwd voor de specifieke risico's van intense masturbatie op oudere leeftijd. Op een zondagochtend, na intenser dan gewoonlijk te hebben gemasturbeerd, voelde Anton een scherpe pijn op de borst, kortademigheid en duizeligheid. Zijn vrouw vond hem bewusteloos in de kamer en bracht hem haastig naar het ziekenhuis. De artsen stelden een ernstige hartritmestoornis vast, mogelijk veroorzaakt door de inspanning en de plotselinge hormonale uitbarsting. De gevaren van masturbatie en de farce. De derde fout die Anton maakte, was het niet aanpassen van de intensiteit en frequentie van zijn masturbatie aan de beperkingen van zijn verouderde cardiovasculair systeem. Een studie van de American Heart Association toonde aan dat mannen boven de 70 jaar met hart- en vaatziekten 12 keer meer risico lopen op het ontwikkelen van hartritmestoornissen tijdens activiteiten die fysieke inspanning en intense seksuele opwinding combineren. Het oudere hart heeft een kleinere capaciteit om zich op te pompen aan plotselinge schommelingen in bloeddruk en hartslag. Tijdens masturbatie, vooral bij het zoeken naar meerdere of langdurige orgasmes, kan de bloeddruk snel stijgen van 12 maatzetijf, mastatarsik mastatarsik namtrugstaan de cardiovasco vorm voor mensen met reeds bestaan. Anton overleefde het, maar moest zijn seksleven volledig heroverwegen. Tegenwoordig beoefent hij een veel mildere vorm van lichamelijke zelfkennis, waarbij hij altijd zijn vitale functies in de gaten houdt en de grenzen van zijn lichaam respecteert. Vermijd dit risico zonder eerst een cardioloog te raadplegen als u ouder bent dan 60 jaar en een hartaandoening heeft. De vierde ontdekking kwam via Rosa, 86 jaar, huisvrouw uit Amersfoort, die zich bij me meldde met klachten van geheugenverlies, verwardheid en desoriëntatie. Rosa was altijd een heldere en intelligente vrouw,
maar de afgelopen maanden vertoonde ze tekenen die haar familie ernstig zorgen baarden. Tijdens onze gedetailleerde evaluatie vertelde Rosa dat ze na de dood van haar man een dwangmatige masturbatie had ontwikkeld, waarbij ze zich 5 of 6 keer per dag masturbeerde. Ze schaamde zich maar kon niet stoppen, en hoe meer ze het deed, hoe verwarder ze mentaal werd. Rosa's vierde fout was het niet beseffen dat ze een gedragsafhankelijkheid had ontwikkeld, die haar oudere brein letterlijk aan het bakken was. Neurologische beelden van mensen met seksuele dwang vertonen veranderingen die vergelijkbaar zijn met die van verslaafden, verminderde activiteit in de prefrontale cortex en overactivatie van het beloningssysteem. In verouderende hersenen zijn deze veranderingen nog dramatischer. De constante zoektocht naar dopamine via het orgasme kan de beschikbare neurotransmitters outputten, wat leidt tot verwardheid, geheugenverlies en concentratieproblemen. Rosa was letterlijk verslaafd aan haar eigen hormoonproductie, en dit versnelde haar cognitieve achteruitgang. Een studie gepubliceerd in het Journal of Behavioral Addictions toonde aan dat mensen boven de 60 jaar met compulsief seksueel gedrag in 40% hellere cognitieve achteruitgang vertonen dan hun leeftijdsgenoten. De verklaring ligt in de veranderde neuroplasticiteit van het oudere brein dat minder goed kan herstellen van de gevolgen van overmatige stimulatie. De behandeling van Rosa omvatte gedragstherapie, neurotransmittersuppletie en een geleidelijk programma om de frequentie te verminderen. 2 jaar later heeft ze een groot deel van haar helderheid teruggekregen en handhaaft ze een gezonde en evenwichtige seksuele praktijk. Als u tekenen van dwang herkent, zoek dan onmiddellijk professionele hulp. Als deze onthullingen u raken, deel deze video dan met iemand die deze informatie moet weten. Veel mensen lijden in stilte omdat ze zich niet bewust zijn van deze verborgen risico's. Het 5e geval leerde me iets dat weinig mensen overwegen: de impact op de gezondheid van de prostaat. Fernando van Bootmoesun, in 20 jaar, voormalig ingenieur uit Amsterdam, geloofde altijd dat frequente masturbatie zijn prostaat zou beschermen. Gebaseerd op informatie, die hygiene het gelezen, hield hygiene dagelijkse masturbatieroutine aan, overtuigd dat hij prostaatkanker voorkwam. Maar Fernando begon progressief urinewegklachten te ontwikkelen, moest bet plassen zwakke straal, s'nachts meerdere keren wakker worden om naar het toilet te gaan. Toen hij zich bij me meldde, droeg hij al luiers tijdens de slaap en voelde hij zich diep depressief. Fernando's 5e fout was te geloven dat meer altijd beter is als het gaat om de gezondheid van de prostaat. Hoewel sommige studies wijzen op voordelen van regelmatige ejaculatie voor de preventie van prostaatkanker, waren deze studies voornamelijk uitgevoerd bij jonge en seksueel actieve mannen met partners. De realiteit is dat overmatige masturbatie bij oudere mannen het tegenovergestelde effect kan hebben. De constante stimulatie van de prostaat, vooral bij ongeschikte technieken of het gebruik van voorwerpen, kan chronische ontsteking veroorzaken. Een prostaat die al verzwakt is door de leeftijd, wordt nog kwetsbaarder wanneer deze frequent wordt gestimuleerd zonder de hormonale voordelen van volledige seksuele gemeenschap. Recent onderzoek van de Universiteit van Harvard toonde aan dat mannen boven de 70 jaar die meer dan 4 keer per week masturberen een verhoogd risico lopen op het ontwikkelen van chronische prostatitis en obstructieve urinewegklachten. De verklaring ligt in het verschil tussen ejaculatie tijdens seksuele gemeenschap en tijdens masturbatie. De eerste betrekt het hele lichaam in een natuurlijk proces, terwijl de tweede mechanisch agressief kan zijn voor gevoelige weefsels. Fernando moest zijn masturbatie 6 maanden volledig staken, specifieke ontstekingsremmers gebruiken en bekkenfysiotherapie volgen.
Tegenwoordig handhaaft hij in veel lager en bewuster frequentie waarbij hij altijd oplet op de signalen van zijn lichaam. Mannen met prostaatproblemen moeten dit openlijk bespreken met hun uroloog. De zesde onthulling kwam van Carmen, 66 jaar, voormalig secretaresse uit Rotterdam, die zich bij me meldde met klachten van chronische bekkenpijn en vaginaal bloedverlies na de menopauze. Carmen had haar seksleven met zichzelf hervat na 10 jaar onthouding, maar had zich geen voorstelling gemaakt van de specifieke risico's voor vrouwen in haar leeftijdscategorie. Carmen maakte de zesde fout: het niet aanpassen van haar praktijken aan de anatomische veranderingen van de menopauze. Na de menopauze ondergaan de vrouwelijke geslachtsorganen dramatische veranderingen. Het vaginale slijmvlies wordt dunner, minder elastisch en minder vochtig. Wat vroeger plezierig was, kan traumatisch worden voor verzwakte weefsels. Tijdens de masturbatie gebruikte Carmen dezelfde intensiteit en technieken als toen ze jonger was, zonder te beseffen dat ze microscopische beschadigingen aan het vaginale slijmvlies veroorzaakte. Deze beschadigingen werden toegangspoorten voor infecties en veroorzaakten chronische ontstekingen die leidden tot de abnormale bloedingen. Een studie van de Johns Hopkins Universiteit toonde aan dat vrouwen na de menopauze, die masturberen zonder aanpassing aan de hormonale veranderingen, 5 keer meer risico lopen op het ontwikkelen van terugkerende urogenitale infecties. Het gebrek aan oestrogeen maakt de weefsels veel kwetsbaarder voor mechanische trauma's. De behandeling van Carmen omvatte lokale hormoontherapie, het gebruik van speciale glijmiddelen en het opnieuw aanleren van zachtere technieken die beter aansloten bij haar nieuwe anatomische realiteit. Tegenwoordig heeft ze een bevredigend seksleven, maar altijd met respect voor de beperkingen die de leeftijd met zich meebrengt. Vrouwen na de menopauze moeten met hun gynaecoloog praten voordat ze seksuele activiteiten hervatten na een lange periode van onthouding. Het zevende geval bracht me een van de belangrijkste lessen over medibonicas. Het zevende Kar pensioneerd uit Den Haag nam verschillende medicijnen voor hoge bloeddruk, diabetes en depressie. Hij wist niet dat de combinatie van deze medicanen met masturbatie een gevaarlijke cocktail in zijn lichaam kon creëren. Sierk begon episodes van ernstige hypotensie te krijgen na het masturberen en viel zelfs 2 keer flauw. Zijn familie dacht dat het geïsoleerde epigonerbad en ten stekker, Tarmen had doorstakt. Tarmen de seksuele activiteit was tijdelijk. De zevende fout van Sierk was het niet overwegen van de interacties tussen medicanen en seksuele activiteit. Medicanen zoals antihypertensiva, antidepressiva en bloedsuikerverlagende middelen kunnen de cardiovasculaire effecten van een orgasme versterken, wat leidt tot gevaarlijke bloeddrukdalingen of veranderingen in de bloedsuikerspiegel. Tijdens een orgasme komt stikstofoxide vrij, dezelfde stof die voorkomt in medicanen voor erectiestoornissen. In combinatie met antihypertensiva kan dit ernstige hypotensie veroorzaken. Antidepressiva veranderen de serotoninespiegel, wat de seksuele respons direct beïnvloedt en de effecten na een orgasme kan verlengen of versterken. Onderzoek van de Mayo Clinic heeft aangetoond dat polyfarmacie bij patiënten ouder dan 35 jaar een aanzienlijk verhoogd risico op bijwerkingen met betrekking tot seksuele activiteit met zich meebrengt. De aanbeveling is om altijd openlijk met de arts te praten over seksleven wanneer men meerdere medicanen gebruikt. Sierk moest zijn medicateiten en de frequentie van masturbatie aanpassen om gevaarlijke interacties te voorkomen. Tegenwoordig houdt hij een dagboek bij waarin hij medicateiten en activiteiten registreert om veilige patronen te identificeren. Negeer nooit het belang van het bespreken hiervan met uw arts. De 8e ontdekking was de meest verrassende en kwam via Helena,
37 voormalig verpleegkundige uitgroningen die een ernstige depressie ontwikkelde zonder duidelijke oorzaak. Helena was altijd een vrolijke en actieve vrouw, maar de afgelopen maanden voelde ze zich diep bedroefd, voetloos en had ze geen zin om te leven. Tijdens ons onderzoek ontdekten we dat Helena de masturbatie aanzienlijk had opgevoerd na de dood van haar zus als een manier om emotioneel te ontsnappen. Wat ze niet wist is dat ze een vicieuze cirkel creëerde die haar depressie verergerde. De achtste fout van Helena was het gebruiken van masturbatie als zelfmedicatie voor rouw en depressie. Hoewel een orgasme tijdelijk endorfinavrij maakt, kan bij oudere mensen met een aanleg voor depressie het rebound-effect verwoestend zijn. Na de hormonale ontlading kunnen de neurotransmitterspiegel onder het normale niveau dalen waardoor de depressieve symptomen verergeren. Een longitudinale studie van de Universiteit van Michigan volgde 500 mensen ouder dan 70 gedurende 3 jaar en ontdekte dat degenen die solitair seksuele activiteit gebruikten als belangrijkste mechanisme voor het omgaan met emoties een 60% hogere depressieratio hadden dan degenen die andere vormen van steun zochten. De verklaring ligt in de neurochemie van geriatrische depressie. De hersenen van oudere mensen produceren van naturaal minder serotonine en dopamine. Wanneer er sprake is van afhankelijkheid van seksuele stimulatie om deze neurotransmitters te verkrijgen, ontstaat een cyclus waarbij de persoon steeds intenser of frequentere stimuli nodig heeft om hetzelfde effect te bereiken terwijl de perioden tussen de masturbatie steeds depressiever worden. Helena had gespecialiseerde depressieve handeling gedragstherapie en steun van haar familie nodig om zowel de depressie als de gedragverslaving te overwinnen. Tegenwoordig heeft ze gezondere manieren gevonden om met haar emoties om te gaan en heeft ze een evenwichtig seksleven. Als u seks gebruikt als ontsnapping aan emotionele problemen, zoek dan professionele hulp. De negende en laatste openbaring kwam via Albert Habweek. Je partij me leerde over de specifieke risico's van zeer hoge leeftijd. Albert had een actief seksleven met zichzelf maar begon symptomen te vertonen die aanvankelijk werden toegeschreven aan natuurlijke veroudering, extreme vermoeidheid, verwardheid en frequente vallen. Albert maakte de negende fout. Hij erkende niet dat er leeftijdsgrenzen zijn voor bepaalde praktijken. Na de leeftijd van 18 jaar heeft het lichaam zeer beperkte energievoorraden en elke activiteit die een grote hormonale ontlading vereist kan essentiële vitale functies aantasten. Het onderzoek toonde aan dat Albert zichzelf letterlijk uitgeputte. Zijn testosteronspiegel die door de leeftijd al van nature laag was daalde tot kritische niveaus na elke masturbatie en het duurde wel 2 weken voordat hij zich gedeeltelijk herstelde. Gedurende deze periode was hij kwetsbaar voor valleninfecties en verwardheid. Gerontologische studies tonen aan dat de hormonale recuperatie na een orgasme na de leeftijd van 18 jaar tot 25 kan duren, vergeleken met 35, met 2 dagen op 60-jarige latent. Dit betekent dat de veilige frequentie voor 80-jarigen drastisch anders kan zijn dan wat decennia eerder acceptabel was. Albert moest de frequentie en intensiteit drastisch verminderen en zich meer concentreren op intimiteit en lichamelijke verbinden op een orgasme. Paradoxaal genoeg verbeterde deze verandering zijn algemene kwaliteit van vida en zijn energie voor activiteit. Nu u deze 9 veel voorkomende fouten kent, vraagt u zich waarschijnlijk af. Wat is de veilige manier om een gezond seksleven te leiden? Van 60 jaar. Het antwoord is niet volledige onthouding maar wel wijsheid en aanpassing. Ten eerste erken dat uw lichaam veranderd is en onderbenen. De frequentie die normaal was op 40-jarige leeftijd
kan overdreven zijn op 17-jarige leeftijd. Let altijd op hoe u zich voelt in de uren en dagen na de masturbatie. Als en hoedende vermoeidheid, stemming wisselingen of lichamelijke symptomen zijn, kan dit in teken zijn dat u de frequentie of intensiteit moet verminderen. Ten tweede, pa de technieken aan de anatomische veranderingen aan, gebruik geschikte glijmiddelen, zachtere technieken, en forceer nooit situaties, die pijn of ongemak veroorzaken. Uw lichaam geeft u belangrijke signalen, luister ernaar. Ten derde, houd altijd rekening met uw medische aandoeningen en medicinen. Houd een open dialoog met uw artsen over seks. Ze zijn voorbereid om u op een veilige en vertrouwelijke manier te begeleiden. Vierde, gebruik seksuele activiteit als aanvulling, niet als vervanging voor echte emotionele connecties. Als je seks gebruikt om te gaan met eenzaamheid, depressie of angst, zoek dan ook andere vormen van emotionele steun. Vijfde, bepaal een bewuste frequentie gebaseerd op hoe je lichaam reageert, niet op externe patronen of die uit het verleden. Dat kan eenmaal per week zijn, eenmaal per maand of met grotere tussenpozen. Het belangrijkste is dat het goed voelt voor jou. Zesde, investeer in kwaliteit, niet in kwantiteit. Een moment van echte verbinding met jezelf, met tijd, zorg en aandacht, is oneindig veel heilzamer dan mechanische en frequente praktijken. Zevende, blijf onder regelmatige medische controle. Routine-onderzoeken kunnen vroegtijdig elke impact van seksuele activiteit op je algemene gezondheid identificeren. Seksualiteit op oudere leeftijd hoeft geen taboe of risico te zijn. Met kennis, bewustzijn en aanpassing is het mogelijk om een bevredigende en veilige seksuele levensstijl te behouden. Het geheim is om de behoeften van je huidige lichaam te eren, niet ertegen te vechten. Onthoud, waardig ouder worden omvat het aanpassen van alle aspecten van het leven aan de nieuwe realiteiten van je lichaam. Dit is geen beperking, maar wijsheid. Je lichaam heeft tientallen jaren gewerkt om hier te komen. Behandel het met het respect en de zorg die het verdient. Als deze video belangrijke inzichten heeft gegeven, deel het dan met mensen die van deze informatie kunnen profiteren. Reacties en vragen zijn altijd welkom. Laten we samen een open en gezond gesprek voeren over seksualiteit op latere leeftijd. En onthoud altijd, aarzel niet om medisch advies in te winnen als je twijfels hebt. Je gezondheid en welzijn zijn prioriteiten die gekwalificeerde professionele aandacht verdienen. Tot de volgende video, pas goed op jezelf met liefde en wijsheid.